Er was maar één man die het zwaar koer dat het Joert goed wezen zou. En dat wie Jelle Talsma. Maar die moest zwaar dat er een paar plakken var Tony Brundel wezen zou. Want dan weer Tony Brundel nog net kampioen. En daar hingen we natuurlijk alle belang bij. Nou, een heel iets roetje alle jaren. Gewoon van de ene kant bij de Walwij, nee, de polderdikta, dan heel wij en dan weer waarom. Nou, verder weer de nekste zijn. Wij zorgen nee, hoe die man in de start al hier zitten. Jelle Talsma die komt aardig terug. En die komt onderin een beetje. Had Sibo Siesling daarachter. En er zit Tony Brundel wat onder. En er zit de goede verwachting tussen. Maar no show hem. Henk rechts en Jim Sjok Gele Tadema. En die draaien, want die komen hoe stuurbord op de start. En die komen er net tussen. Hey, hoe komt dat al? Draait Henk rechts net aan de rechterkant? Of had Jester Marm net gauw nog aanroepen? Zo rijdt ze elkaar even, zitten even in de ties en zitten er ik onder. Alleen Henk rechts komt wel wat onder, ziet een meter wij. En de Jester Marm die maakt maar ziekje dat ze een plakje krijgen. Maar dit is de man die de goede start hier. Die shot even om hem heen, draait dan en weet dat er heel goed zit. En dat is Jelle Talsma op wij naar de heegste tonnen. En jij hebt de ridder als eerste geen enkel probleem had er. En daarachteraan daar zitten de Slettemers. Die komen helemaal goed terug. Komen bij die tonnen te lanen. En dan ben ze mooi op het tweede plakje. En dan zie je hem erachter Tony Brundel. En ja, die maakt ziekje. Is er wel een gotje. Want hij komt door het stuurboord vanzelf. Met Kees van der Kooi, die maakt ik ziekje. Zit daar wel een gotje. Zeker Heerskop, die gaat daar oorheen. Dan komt Siet de Meter eraan. Daar zit Jeroen Vos. Hoe komen we daartussen? Want ja, eigenlijk hier ze volle vierder voortmaken. Nou, en dan krijg je een gegriem van je welste. Dat Tony Brundel in eerste instantie het slachtoffer van wordt. Maar ja, dat roepen ze. Ik oor haar zelfs over zelfs. Want als je stuurboord door die ton aankomen, dan worden problemen alleen maar grutter. Want de bakboordskippen die had geen mijlijn. Nou, dat wordt raast en dat wordt roppen. We zien hoe dat oud Nou, ze komen uiteindelijk alle jaren al om de tonnen heen. Maar echt goed gaat het net. Ze roppen wat op die skippen. En dan kun je ze fjouwer dik. Griene skippen gaan om die tonnen heen. Kees van der Kooi voorlopig naar voorop. Maar die gaan die oren Henk rechts en Tony Brundel natuurlijk oerheen. Maar Sibo Siesling komt daar correct net on te pas. Nou, zo zit het dan al hier in elkaar. Als wij zeggen naar de man die voorop gaan. En dat is Jelle Talsma. Jelle Talsma had geen enkel probleem daarachter. Daarachter komt Walter de Vries. Die komt ik mooi op de ton aan. En dan zeker Heerskop en dan Siet de Meter. Nou, zo leidt het veld in elkaar. Dan komt de rest ongeveer. En dan zit Tony Brundel weer op het zandeplakje. Dat is wel aardig, maar hij moet meer naar voren. Want als kan Joert nou net kampioen worden, dan wordt er het misschien mooi pas. Of dan wordt Jelle Talsma en dan hebben we een aardige spannende race. En zo dat ik blikken waan. Want Tony Brundel komt wel een heul eind. Maar Safir komt er nog ik weer net. Want ja, er zitten al je man voor die wollen ik wel degelijk wat. En die kennen ik het in Noord. Nou, hele tonnen. En dan op wij onderin. Ziet een meter, doet het ik heel goed. Leidt op het tweede plakje op een gegeven moment. En die liet zien dat er een hele goede, vooroorstaande middenstander is in deze ploeg. En dat is wel aardig om te zien. Hij komt sloepende naar boven. Maar nou show hem wat Jelle Talsma kent. Die kent zo heug naar die tonnen te varen. En dat kennen de oren net. Henk rechts, die komt hier op 2 skippen aan. En ja, hoe deun ken je erachter los? Dat beziek het eruit. En dan moet hij ineens draaien, want hij kan ik net terugvaren. Hij kan er net boven komen, want ja, daar komt Tony Brundel weer aan. En dan moet je Shendoy een beetje op lijn lezen. Nou, zo zit dat wat griemt dat wat in elkaar om. Maar echt zet het geen scherden onder dik. Jeroen de Vos, ja, hij zei, ik had de tonnen net rekken. En wij kunnen bewijzen dat dat klopt, want dat is absoluut net zo. En hij kan verder, maar zo griemt het wat bij die ton op. Nou ja, en dan komt de actie van Jeroen de Vos. Die brengt Tony Brundel helemaal naar boven. Ongeveer aan Urk West. En toen ben ze weer wat weer omgaan. En ja, dan kom je nooit meer in voorin. Zeg maar, ze Siet de Meter laken hem steken en Walter de Vries laken hem steken. Want ja, die man komen dan net dichterbij. Het gaat helemaal, de fakkeloert mat er zelfs uit. Waarom had Jeroen de Vos dat doet? Het is u net bekend, want hij Tony Brundel bloedheuger lezen. En die krijgt dan aan, ik de guit wel weer.
En dan, maar ze zijn een beetje troosteloos bij Tony Brundle. Want op dat moment weten ze eigenlijk wel dat ze Joert net het kampioenschap bereiken zullen. En dat het morgen wat stiller waar wordt, ja, dan weet je maar net hoe het zit. Dit is Walter de Vries op wij naar een prachtig tweede plakje Joert. Geen enkel probleem had die man via de hand. Ze kon Jelle Talsma net aanvallen. Maar dat wie het dan ik. Want de rest die kon ze prima achter zich houden. En de rest zie je het nog wel wat. Jelle Talsma komt dan eerst een betonnen lid WWCN. Dat wie het verschil met alle oren. Dat wie wel heel groot. Want dan weet je dat er geen lengte in zit. Nou, hier komen de man weer aan het tonnen. Zeker Heerschop komt om een tonnen van Tony Brundle en van Sibo Siesling. Het ziet al hier heel deun bij elkaar, die rest van het verhaal. Walter de Vries rekken er ik wat uit, Jelle Talsma rekken er wat uit. Maar die oren die ziet bleun dicht bij elkaar zitten en daar koer nog van alles barren. Zelfs Tony Brundle koer nog op een derde plakje te landen komen. En dat soort kampioenschap dan wel heel spannend, meidje. Maar dan valt de wien wat voort en dan bloedt het eigenlijk een beetje zat het hier nou heen leidt. En dan veroordeelt het net zo volle meer. Henk Recht die beziekt het nog één keer om een plakje in de voren te komen. Dan moet er wel heel deun om die tonnen, dat ken. Maar zie de meter komt er aan en die stroest er zou er heen. Maar ja, dat grote tuig van Henk Rechts zal wel baas wezen in de vierde strijd. Want Henk Rechts komt op een tweede plakje weer om. En zie de meter moet er te vier omheen om voor te komen. Want ze moeten direct naar beneden. Komt Tony Brundle dan nog een plakje in de voren? Ja, dat komt er ten koste van zeker Heerschop. Geen enkel probleem. Maar verder als een vierde plakje komt er ik net. En meer verschil zit er dus net tussen. Dus hij wordt Joert geen kampioen. Eventueel morgen, ik zei het, maar er zitten 4 punten verschil tussen mij Jelle Talsma. Dus de kent nog het een en oor barren. Er komt zeker Heerschop achteraan, maar die komt net heug genoeg bij de tonnen. En die bloed er voorlopig zit. Nou, dit is dus de man Jelle Talsma. Ja, jongens, ligt ja, Joert. Werken af. Ja. Je gaat nergens hoe niet zitten? Nou, het is altijd spannend, bloed altijd spannend. Want ja, vertel die maken de meeste slagen en dan komen ze dan weer uit bij. Maar nou ja, we beginnen het op streken. We roeien steeds verder uit, we klokken steeds. Dus nee, komt best. Je gaat een gouden dij maken, want het kampioenschap wordt morgen pas beslikken. Ja, want we zijn wat dichterbij Tony komen en we zijn wat uitroeien op die traiderplakkers, zeg maar. Ik weet net, Brundle die wordt dan vierde. Ja, er zit 4 punten tussen als het sabbeluurt, maar ik denk dat Henk Rechts een protest in de kont krijgt, dus dat kan ik draaien wezen. Draaien 4 punten, het is te doen. Ja, als dat juist nou, het is te doen. Dit ben ik 4 punten, dus het is gewoon te doen. We beginnen ervoor. En we hebben een leeuw, ik werd hetzelfde waar, dus we doen het best en we maken het beste ervan.